is dat lang geleden, mensen? Een week, Dick. Ja, een week. Natuurlijk een week. Dat weten we wel, een week. Dat hoeft niet elke week. Een week, een week, een week. Natuurlijk is het een week. You've got mail. Wat hoor ik? Wat is het? Ja, wat hoor ik nou weer? Dat is mijn postbus. Dat is mijn e-mail. Mijn postbus? Wat is er is hier iets binnengekomen van... Maar hoor nou even. Wat is dat voor... Hoor nou even. Wat nou? Dat is de e-mail. De e-mail? Ik weet niks van e-mail. Wat gaat er gebeuren? Oh, de post! Ja. Ach, natuurlijk tegenwoordig gaat het bij IA natuurlijk, ja. Oh, de e-mail is binnen. En Ingrid Suurmond die neemt alles op een oude cassette recorder. Op een oude cassette recorder. Oh, er is er nog één. Wacht even. Oh, die heeft wat meegestuurd. Die is van André Huids. Ja, wat heeft die? Oh, die was bang voor het retro-effect. Ja? En die heeft nou een geluiden meegestuurd. Ach, wat leuk. Ja. Huh? Wat is het geluid dat hij meestuurt? Ja, dat ga je toch niet meesturen met iemand dat soort... En dan heb ik hier ook nog een e-mail van... Juist. Van Paul Hart. Ja, die stuurt ook een geluid mee. Ook een geluidje mee. Voor, Mooi. Dat begrijp ik nou niet, hè. Dat mensen nou niet gewoon een leuk geluidje mee, hè. Een gordijn wordt open en dicht gaat. Ik zeg maar wat. Nee hoor, uitgebreid weer. Zo jammer, hè. Waarom nou, hè? Waarom nou? Het wordt er niet leuker door. Nou, dan heb ik ook nog een van Jan van Tiel. In? Nee, niet in van Tiel. Jan van Tiel. Ja. Nee, ik zeg in. Ik bedoel, Jan van Tiel in. Oh, waar die woont natuurlijk. Maar die stuurt een warme ochtend. En dan kan ik... Dat begrijp ik. Wat? Dat is volgens mij onder de dekens op. Mensen. Ja, ga het nog even uitleggen. Dan hoor je aan de akoestiek. Ja hoor. Die drie waren van Kobe van Dijk uit Assen-Delft. Goedemorgen, WC. Goedemorgen, ome Joop. We staan even de post aan het beantwoorden. Oh, gezellig. Nou, zeker gezellig. En dan heb ik er nog een van een brief gekregen. Hè, de groot. Zijn we nou een keer klaar ermee? Wel, dat was ik niet. Je weet ze, dat was ik. Ik heb gisteren een beetje een slag getafeld, dat hè? Maar heb je wel eens, hè? Waarom sturen die mensen nou niet allemaal op? Dat begrijp ik nou niet. Dat zijn suggesties voor Cor de imitator. Voor Cor de imitator? Goeiemorgen, zo, daar ben ik. Hallo, daar hebben we Cor de imitator. Nou, daar zijn we klaar mee, hoor. Zijn er nog, is er nog post geweest, meneer De Koos? Suggesties voor geluiden of zo? Ik heb ze hier allemaal voor je op een stapeltje gelegd. Nou, moet dat, mensen? Nou, ik ben vreselijk benieuwd natuurlijk, hè. We hebben er wel bij horen. Nou, kom eens, hoor. Deze nog. Hier. Ja, deze is minder mensen. Deze wordt al beter. Die is ligt heel prettig, prettig. Ja. Ja. Oh, ja. Uit de andere zin. Ja, die klinkt heel bekend zelfs ook. Ja. Oh, die is schattig. Ja, die is van een mevrouw. Deze was onder de deken. Mensen. Hoor je aan de akoestiek. Ja, hou met die geluiden, de groot. Dus, dat was ik weer voor mekaar. Is kapot. Nou, dit is wel ellende allemaal. Ik was nog niet klaar. Was er van mij ook nog e-mail binnengekomen, meneer De Groot? Ik heb er hier eentje. Hier, deze. Ach, is die van mij? Ja. Mensen, er zitten thuis mensen die zijn bezig met boterhammetjes als meer. Is dat klaar? Nou, ik heb veel brieven gehad over de geluidskwaliteit, Dick. Oh, ja, daar, inderdaad. Er zijn de stapels e-mails, maar er waren ook een paar bij die hadden het over de geluidskwaliteit van vorige week. Die was inderdaad, nogal... zat een beetje onverstaanbaar hier en daar, maar dat komt. Onze geluidstechnicus hebben we daarover geraapleegd. Dat is, hoe heet die ook alweer? Kees Tussendeur. Oh ja, Kees Tussendeur. Kees, kom er even bij. Ja, haal hem er even bij, Kees. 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 Haal hem even uit de regie komen, Dick. Ja, haal hem even. Dit is te belachelijk. Waarom komt die man hier gewoon in problemen? Ja, daar ben ik al. Ja. We willen even iets weten over de Dick voor elkaar show. Wat zegt u van vorige week? Waarom het geluid zo slecht was? Ja, dat is, daar gaat het om. Wat zegt u? Wij willen weten... Waarom het geluid zo slecht was? Dat is toch logisch? Niet goed te verstaan was. Je moet iets duidelijker praten. Wat zegt u nou? Wij willen
weten. Ja, wij willen weten. Waarom het geluid zo kut was? Het geluid. Vorige week. Maar ja. Ik hoorde van mensen die zeiden het geluid was niet goed. Ik heb het zelf niet gehoord. Oh. Ik heb het zelf niet gehoord. Ik heb het zelf niet gehoord. U zit in de schuif. U bent de... Heb je het zelf niet gehoord? Dat is een lekkere geluid, zegt hij. U luistert, hoort het zelf niet eens. Ja, hoort het niet eens, hoor. En niet goed horen. Ik hoor het allemaal niet. Wat is dat nou voor onzin? Ik heb het niet gehoord. Wat is dat gedoe gedaan? Wat is dat nou voor onzin? Ik begrijp het allemaal. Geluidstechniek is die niet eens. Ook Waar zijn we? Denk al aan euthanasie. Domme neus. Ik vergrijp me aan Ursel de Geer. Voorstellen, want ik heb weer een paar hele mooie aanbiedingen natuurlijk. Oh, ja. Echt? We hebben weer die aanbiedingen, flauwekul. Ik ben nieuwsgierig, want heb je ook panties of zo? Nou, die kan het volgende week wel eens even kijken voor panties. Mag ik even onderbreken? Ik heb nogal een groot nieuwsbericht. Groot nieuwsbericht? Nou, dan krijg je een bericht hoor. Als de groot komt met een groot nieuwsbericht. Zou belangrijk zijn. Ook in België is het computertijdperk ingetreden. Oh. De postduif is afgeschaft. De postduif is afgeschaft in België? Ja, maar wat hebben ze daar dan in plaats van de postduif? E-mail. Want ik kreeg mijn valhelm niet op. Hebben we vorige week al gehoord met die valhelm. En daar gaat het nou niet om, hè? Ritssluiting zat vast. Ja, met die T-muts, dat weet ik nou allemaal wel. Laten we eerst even die deken Leo afhandelen, want dat hebben we dan gehad. Waar komt u voor? Wat is er nou weer?
Nou, dat is interessant misschien even voor jullie allemaal. Ook, want ik kom natuurlijk eigenlijk voor Harry. Ik heb wat handel voor hem meegenomen voor zijn koffieshop. Koffieshop? Nou, ik heb nou een koffieshop. Ach, wat gezellig, een koffieshop. Ja, dat is wel leuk natuurlijk. Dat trek in, Harry. Een goed idee van Harry om een koffieshop te beginnen. Een cappuccino is nou, ik heb van alles natuurlijk. Een beetje een kroekje te beginnen. Wat hebben we nou in een koffieshop in zijn flauwekul? Wie drinkt er nou koffie? Ja, natuurlijk, dat is leuk. De mijne wel. Ik heb hier wat spullen bij mij. Oh, mooi. Kijk eens, ik heb hier voor u een doos. Ja. Rode Libanon, dat is prima spul. Goeie koffie. Is dat sterke koffie? Of cafeïne of ja, zo kun je het wel zeggen. En ik heb hier ook nog 6 pakjes gele Ethiopiër op de kop kunnen tikken. Dat is ook mooi. Dat is saus-Koerdistan. Gaaf spul natuurlijk. Dat is geen zuivere koffie. Afgaantjes heb ik erbij. Persoonlijk afgaantjes. Wat pittige Colombo. En ik heb hier nog wat nederwiedewiet. Zie je wel. Nederwiedewiet? Wiedewiedewiet Shanghai. Nou, het is allemaal wat daar wiedewiet. Wiedewiet Shanghai. Heb ik hier, de veiligheid. Even kijken, ze zijn nogal zwaar. Wat is dat nou? Even helpen met die. Dat zijn deze brandblusapparaten. Oh, wat vuurt het over? Brandblusapparaten. Maar die zijn nogal duur, hè? Ja, maar deze zijn allemaal. Hallo, deze zijn allemaal. Dat is wel duur. Ja, nee, maar deze zijn allemaal door TNO goedgekeurd, hè? Dat is belangrijk. Want anders koop je de kat. Ja, dat zal wel perfect nagekeken zijn. Die zijn allemaal stuk voor stuk door TNO getest. Oh, dan wil ik er wel eentje hebben. Nou, de groot beginnen niet. Dat is allemaal half materiaal natuurlijk. Deze rode, die vind ik wel leuk, deze rode. Deze rode, ze zijn allemaal rood. Heb je geen andere kleuren, Leo? Nee, dat is om ze uit elkaar te houden. Hè. Dat je in één keer op kunnen kopen. Hè. Dat is zo'n cluster, zal maar zeggen. Weet je wel. Maar je hebt geen andere kleuren. Nee, ja, ik heb ook nog gele, maar dat zijn bananen. Oh, dat zijn bananen. Gaan die ook in een clustertje? Nee, doe deze maar. Ik mag hem wel even kijken of hij goed is. Ja, natuurlijk. Natuurlijk. Ik kan hem helemaal zeker. En ik zeg er nog eens hierbij. Ze zijn allemaal TNO getest. Dus dik in orde. De groot houdt wel een beetje andere kant op. Ja, niet hier zo. Hoe moet ik dat doen? Slurf naar buiten. Doe dat naar buiten allemaal. Hoe werkt dat? Hoe werkt dat? Gewoon natuurlijk. Je slaat die pen in en je haalt, je draait op die knop. Op deze manier. Nou, er gebeurt niet veel, mensen. Nee, er gebeurt helemaal niks. Wat is er nou voor flauwekul? Dat werkt niet. Er zit bijna niks in, Leo. Hoe komt dat? Nou, dat heb ik u net toch uitgebreid gezegd. Ze zijn allemaal stuk voor stuk door TNO getest. Maar heb je ook apparaten die niet door TNO zijn getest? Ja, die heb ik wel, maar daar kan ik niet garanderen dat ze leeg zijn. En dan is het nu de hoogste prijs geworden voor een belangrijke. Even dagen zou Wat maakt dat nou uit, oneven dagen? Wie dat even zegt, prijsvraag, flauwekul. Waar kom ik anders van huis? Ik weet trouwens niet de prijsvraag af. Wat komt er voor een prijsvraag dan? Nou, dat is de mop van de week. De mop van de week. Ja, dat is origineel bedacht hoor. Krijgen we nou iedere keer moppen van de week op de e-mail? Moeten de mensen die insturen? Dat deden ze al spontaan deze week. Dus ik dacht, leuk voor de prijsvraag. Oh, leuk. Gezellig. Laat maar moppen hoor. Dan komen de moppen van de week. Nou, daar zijn er een paar. Zeg, mensen, krijgen we nou weer die flauwe gul allemaal met die moppen toestanden? Nee, toch? Ja, dat heb die gek weer bedacht. Hier krijgen we nou allemaal moppen.
Dat deze week is ja, van... Ja, lijkt mij wel leuk al op een mop op de e-mail. Dat is toch lachen geblazen? Nou, ik moet altijd lachen. Ja, ik vind het ook wel gezellig. Ja, kom op dan maar. Schiet dan maar op in die flauwekul. Ja, wij zijn er klaar voor. Had ik al gezegd, Loeseburg uit Lelystad. Ik heb geen idee. Ik luister er allemaal niet naar de groot. Schijt hem gelijk. Gewoon een spontane reactie, meisje. Even een suggestie. Ja, het is zo onsmakelijk allemaal. We hebben het voor nodig. Mijn oma. Ieder jaar met kerst een konijn klaar. Oh, ik heb ook vaak een konijn klaargemaakt met de kerst. Nou, ik ben de kalkoen, vind ik prettiger. Ja. Nou, dat kan je ook helemaal vullen, hè? Ja. Kan je allerlei dingen instoppen. Ja, weet je waar je ook veel kan instoppen? Nou. In Pino. Pino. Van Sesamstraat. Ja. Mijn oma maakt ieder jaar met kerst een konijn klaar. Alweer? En dat doet ze zo ontzettend goed dat het beest met Pasen weer op de stoep staat. Ik ga even liggen. Zou die leuker zijn als mijn opa maakt ieder jaar een konijn? Wat maakt dat nou uit de grote ene grap? Of dat is toch allemaal niks? Dit is een raadsel. Dit is van James Ouder-Wesseling uit Lossen. Dat is sowieso een raadsel, mensen. Komt weer zo'n flauwekul mop binnen. Sherlock Holmes... Sherlock Holmes gaat kamperen en midden in de nacht wordt hij wakker en ziet duizenden sterren. Oh. Wat concludeert hij dan uit? Nou, dat zijn tent is weggewaaid. Oh. Ja, we zitten maar. Allemaal aan de pluizentafel gleed, daar kom je niet op, hè. Dat verzin je toch niet. Hier een raadsel van Gerry Akkerman uit Roosendaal. Daar komt een raadsel, pas op mensen, kijk uit, hè. Schrijf hem gelijk. Nou, even elkaar vasthouden, hè. Steeds aan elkaar vasthouden, kan er niks gebeuren, hè. Daar komt hij, hoor. Waarom ging de cursus Riedekken niet door? Waarom ging die niet doorgegaan? Ik weet van niks. Wat hoor ik nou? Is de cursus Riedekken niet doorgegaan? Niet doorgegaan. Waarom niet? Riet was ziek. Dat is Dick hier de winnaar. Ik vind het niet leuk als iemand ziek is. Dat kan niet. Pep, dat hebben we toch al gehad. Dit is de winnaar. De mop van de week. De mop van de week. Oh, de mop van de week. Je moet het mij laten doen, hoor. Want, nou, die mensen duren nog lang, die flauwekul. Maar dan ga ik even een ijskus opzoeken, hè. Dit is de winnaar. Ben je in mijn buik voor het lachen, mensen? Ja. Nou, anders ik wel, over, joh. Ik vind het ook leuk. Nou, daar komt de winnaar. Denk. Nou, we zijn benieuwd, hoor. Daar komt de winnaar. Even vasthouden. Ja, we houden elkaar heel goed vast, ja. Wist jij dat Nederland... Hè? Wat is dat? Houden we dat? Ik vind het zo onsmaak. Is het nou... Nou, ja. Weet je wat hoor ik? Is de telefoon? Nee! Nee, dat ben ik. Ik ben aan het repeteren met die geluiden allemaal die de mensen opsturen. Ja, daar gaat lekker, vind je niet? De winnaar is... Hij gaat lekker, ja. Zijn niet echt? Dirk Jan Davids is... Begin nou even opnieuw. Het is al zo'n rommelig programma. Als we nou alles Jan en Dick ook door elkaar gaan gooien. De winnaar is Dirk Jan Davids uit Rotterdam. Het is eruit. Klaar. Ja. Mooi, hè? Dan is het nu tijd. De mop moet nog. Ja, de mop komt nog. Je denkt dat je er vanaf bent. De mop moet nog. Nederland heeft in Sydney nog een extra gouden medaille gehaald. Wat? Hoor je dat? Ja. Daar weet ik niks van. Wat dan? Want Erika Terpstra was als eerste bij het koude buffet. Nu, want we gaan nu een heel leuk onderdeel in dit programma. Nieuwe onderdeel eigenlijk, hè, de Groot. Dat heb ik geproduceerd. Ja, dat is even jammer, maar het is in ieder geval wel een nieuw onderdeel. We gaan even kijken hoe het valt. Het is namelijk het onderdeel interessante beroepen. Over mensen van nu, mensen van heden en van volgende week. Zo jammer, hè? Dan wordt er geprobeerd iets moois te maken, kom heiden weer. En van volgende week. Nou, je wilt toch weten? Nou, in ieder geval, hoe dan ook, wat gaat er gebeuren? Ik vond het wel leuk. Ja,
Ik vond het ook interessant. Heus wel leuk, hoor. Heel interessant. Maar dan gaan we ik vond er geen zak al, mensen. Het is heel goed geproduceerd. Oh. Ja, hij heeft iets heel goeds geproduceerd. Ja. Nou, dat is ook voor het eerst van zijn leven. Hij heeft iets heel goeds geproduceerd. Nou, dan gaat het komen, hoor. Ik heb een ijskust op zoek, mensen. Ik heb een man gevonden. Hij heeft een man gevonden. Een Nederlander die op een HANA de Emmy Awards en de Oscar heb gemist. Ah, toch maar echt, die ken ik zuiver toeval. Echt waar? Echt waar? Oh, dat is wel interessant, mensen. Even attentie allemaal. De grote evenement. Heel, heel toevallig. Ja, dat is zeker toevallig. Ik liep op het Centraal Station. Ik denk, op het Centraal Station? Je ontmoet er zo iemand niet op het Centraal Station. Die kom je nou tegen op een belangrijk gala of zo. Ja, maar dan mag op het Centraal Station. Wie kom je nou tegen op het Centraal Station? Meneer de Groot, hoe heet hij? Ben van de dakloze krant met een Oscar in zijn zak. Hij stond net geld te wisselen op het grenswisselkantoor. Oh ja, die ken ik, die typisch. Die gaan achter je staan. En ze geld aan te wisselen, gaan ze achter je staan. Ja, die ken ik. Het is een goede vriend van Ralf Inbar. Oh ja, van Ralf Inbar? Oh, dan moet het wel een hele bijzondere zijn, want die heeft niet veel vrienden. Nou, moet je niet zeggen, want ik ben wel eens op zijn verjaardag geweest in een telefooncel. Van Ralf Inbar? Ja, ergens in een telefooncel op het Mercatorplein. Wie hebben we die man? Die regisseur? Ja. Wat is het? Zal ik hem even binnen laten komen? Is hij hier? Ja, is dat hier. Is heel bijzonder, dames en heren. Oh, sorry, we hebben een hele bijzonder interessante gast. Namelijk een regisseur uit Amerika. Dames en heren, met veel trots kan ik u aankondigen. Live in de Dik voor Mekaar show. Nou. Rieders Leverworst. Ja, inderdaad, dat kan u wel zeggen. Mijn naam is Leverworst. Ken u ook dat liedje van Rond van Borst? Oh, maar Joop, nou even stil, ja? Ja, ik doe dit werk al 35 jaar. En ik ben all over the world geweest, zeg maar. Van hot naar haar en van her naar hit. U bent begonnen in Nederland? Ja, ik ben begonnen in Nederland bij het programma, dat ken u nog wel. Wie wil er mijn marmotje zien? Oh, dat weet ik nog wel. Dat heb ik hier tot grote hoogte gebracht. Ja, dat ken ik. Grote hoogte gebracht. Iedereen wou mijn marmotje zien. Ja, ik nog steeds eigenlijk wel. Werd Nederland te klein. Daar gingen ze over babbelen in buitenland natuurlijk. En toen ben ik als een olievlek ben ik uitgewapperd over Europa. Oh, interessant. Ja, het is een olievlek. Ze hebben mij regelmatig in hoe heet het daar, in Zittenburen. Pieterburen. Oh, ja, ik kon niet lezen. Mijn bril zat vol met olie. En dan werd ik helemaal schokersopt door Leni. En dan ging ik weer Europa in. En op een gegeven moment had ik dus alles gezien. Alles Amerika, Rusland, overal geweest. Ik denk, weet je wat? Ik ga weer back to the basis. To the roots. En toen kwam ik hier in Nederland. En ik heb hier nu een vaste plek gevonden waar ik mij als regisseur alle kanten op kan. Ach, waar ik mijn hele kennis kwijt kan. U doet nu documentaires of wat dan ook? Ja, het is zeg maar reality soap. Oh, ja, reality soap. Dus uit het leven gegrepen. Ja. En is dat een programma? Dat kunnen we, hoe lang duurt een uurtje? Nou, een uurtje is te kort. Het gaat maar door. Het gaat maar door. Het is live. Ja, het is allemaal live. U wil de spanning van live. Nou, daar ben ik toch wel ontzettend nieuwsgierig naar. En met hoeveel camera's werkt u doorgaan? Ik werk met 12 camera's tegelijk. Oh, zo. Ja, dat is een hele klus. En dat allemaal in de gaten. En om in banen te leiden natuurlijk. En welke omroep werkt u voor? Ik werk niet voor een omroep. Ik werk gewoon zelfstandig. Oh. En waar? Momenteel zit ik in Middelburg. Middelburg? Dat is toch helemaal geen televisiezender? Nee, jawel. Ik bedien de bewakingscamera's bij Albert Heijn. Als mensen ons willen e-mailen, dat kan natuurlijk. Als u leuke suggesties, moppen of zo op wil sturen, dan zegt u wel genoemd voor die de mop van de week. Dan stuurt u even aan Dik voor Mekaar. Apeneus. Apendinges en dan tros.nl. Dik voor Mekaar, apendinges, tros.nl. Kunt u ook een briefje sturen natuurlijk, hè? Postbus 28450. 28450. 1202 LL. Ideale versum natuurlijk, hè? Nou, dat was het weer beter. We zijn in Dik er één. Volgende week zijn we er natuurlijk weer. Zelfde tijd, zelfde golflengte. U kunt ons ook weer kijken op het web. Tot de